Hallo dames en heren, we zijn hier weer met een nieuwe server build, zou je niet kunnen zeggen. Maar ik heb hier een mooi ding in mijn handen. Een van misschien bekende als als bijvoorbeeld de Empire Wand. Deze gaan we ook gebruiken in de, wat is het nou? In de, wat is het nou? Academy. Kijk, de hele creeper staat in de hands. Kijk hier. Gebruiken we denk ik ook al even, gebruiken we ook al als bij de goden. Voor de Kingdom, the Future, hopelijk. Daar ga ik ook nog een aflevering over maken. Hopelijk ook met de Empire Wand een keertje. Kan je niet zo. Nee. Dus je ziet, het is best cool. World edit en zo. Nou ja, ik zal even kijken of ik nu kijk op het keiharde bliksem. Ik kan mijn hoofd in het voet zetten. En fireballs. Zie je? En een heel dinges, maar die weet ik niet. Kijk hier. Potion, een potion. Krijg je potion en krijg je BAM! Die gaan we ook allemaal nog hop, teleporteren. Het komt ook allemaal nog in de server. En hoppatee, dan kan ik iemand weggooien. Converse. Daar word ik helemaal gek van. Wow. En dan 1. En dan wil je nou zijn en heb je speed. Speed dat ik even bij het spawn. Maar bij fijn altijd om even te doen. Maar ja, deze krijgen dus allemaal mensen ook. Misschien wel in de... Know it now. Oh kijk. Ik ga heel even zometeen met Felix opnemen. Maar dit was het. Tot de volgende keer. Dit was even een korte video. Doei!